65 jaar geleden werd het Vredespaleis in Den Haag op een door de Nederlandse regering geschonken terrein ingewijd. Het gebouw, dat gesticht kon worden dankzij een gift van de Amerikaanse staalmagnaat Andrew Carnegie, werd na de Eerste Wereldoorlog de zetel van het Internationaal Gerechtshof, dat sinds de Tweede Wereldoorlog Internationaal Hof van Justitie heet. Dit hof, dat bestaat uit 15 rechters die ieder voor 9 jaar worden gekozen, behandelde tal van geschillen, zoals onder andere de vraag of Albanië verantwoordelijk gesteld kon worden voor het verlies van 2 op mijnen gelopen Britse schepen in het kanaal van Corfu. Het is in een meest substantial sense een pivotal point in de organisatie van peace. Het Hof moest in 1950 oordelen over schending van mensenrechten in Bulgarije, Hongarije en Roemenië. Monsieur le président, messieurs les membres de la cour. De rechters van het Hof hebben een nieuwe behuizing gekregen. In de tuin van het Vredespaleis, die daartoe in geringe mate moest worden gewijzigd, is naar een ontwerp van de Arnhemse architecten Deurvorst en Schrieken een uitbreiding verrezen waarvan het silhouet goed aansluit op dat van het Vredespaleis. Doorkijkjes naar buiten kenmerken alle ruimten, waaronder de werkkamers van de rechters, die zodanige vormen hebben gekregen dat ieder deze naar eigen smaak kan meubileren. In de centrale bibliotheek is alles te vinden op het gebied van internationale verdragen. In het nieuwe gebouw is voorts een conferentiezaal opgenomen met alle moderne uitrusting voor simultaan vertalingen. De officiële opening vond plaats in tegenwoordigheid van de koningin en van secretaris-generaal Waldheim van de Verenigde Naties. Het oude en het nieuwe gebouw zijn verbonden door een glazen galerij die de unieke tuin vrijwel onaangetast laat. Wat ook zijn resultaten zijn, het Internationale Hof van Justitie werkt in ieder geval in een zeer fraaie omgeving.